leven moet je toch. Ik heb een lege portemonnee. Wat moet ik daar nou mee? Wat moet ik daar nou mee? Ik heb een lege portemonnee. Wat moet ik daar nou mee? Dat ding zit vol met deuken, het is helemaal plat. Maar het is nou net het leuke, wat interesseert me dat? Ik heb een lege portemonnee. Wat moet ik daar nou mee? Wat moet ik